In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Staatssecretaris Alexandra van Huffelen, ze is zelf demissionair staatssecretaris, had vanochtend een persconferentie met de Caribische pers, een zogenaamde question and answer sessie. En daarin kondigde ze aan dat ze waarschijnlijk niet meer naar Curaçao komt als staatssecretaris. Er wordt gewerkt aan een nieuwe regering. Binnenkort zal ze een bezoek brengen aan de eilanden, maar dat zal naar 5 eilanden zijn en niet naar Curaçao. Zo legde de staatssecretaris vanochtend uit. En ik zou willen beginnen met het feit dat ik aanstaande zondag weer vertrek voor een bezoek aan Aruba, Bonaire, Saba, Statia en Sint Maarten. Dat bezoek staat in het teken van het gouverneursoverleg op Aruba, het sluiten van het bestuursakkoord op Bonaire en onder meer de officiële opening van een sociaal woningbouwproject Under the Hill op Saba. Over dit bezoek is ook een persbericht met meer details uitgebracht. Het is heel jammer dat ik dit keer 5 eilanden kan bezoeken, maar helaas niet Curaçao. Het ziet er ook niet naar uit dat ik dat eind juni kan doen, want dat was eigenlijk de bedoeling vanwege het aantreden van het nieuwe kabinet. Hoewel het nog heel af te wachten is wanneer dat kabinet precies gaat aantreden. Maar uiteraard kom ik terug om als privépersoon de eilanden ook weer te bezoeken. En ik heb beloofd aan mijn echtgenoot dat ik hem dan ook zal meenemen. Staatssecretaris, nu horen we dat u niet meer naar Curaçao komt en wellicht dus niet meer als staatssecretaris, als het allemaal goed gaat met de nieuwe regering. We weten dat u de afgelopen jaren natuurlijk heel vaak bent geweest, heel veel gedaan heeft. Fijn dat u terugkomt daarna, maar wat zijn de open eindjes die nu nog op Curaçao liggen wat u betreft? Ik denk eraan, hè, de vakbonden hebben u uitgenodigd voor een gesprek om te praten over sociale ontwikkelingen, de arbeidswetten veranderen en zo zijn er meer zaken. Wat zijn voor u nog de open eindjes? Ja, er blijft natuurlijk altijd werk te doen. En wat ik ontzettend belangrijk vind is dat we in de afgelopen periode natuurlijk belangrijke afspraken hebben gemaakt, bijvoorbeeld over die hervormingen. Maar we hebben ook afgesproken dat we in de volgende maand, in principe in juli, komen tot een herziening weer en een verdere aanscherping van de landspakketten. Nou, dat is een belangrijke stap die nog door een nieuwe regering moet worden gezet, samen met Curaçao. Zover ik kan, ga ik dat natuurlijk allemaal nog voorbereiden. Want het is vooral ook belangrijk dat we met elkaar blijven spreken. En er is natuurlijk ook nog de invulling van bijvoorbeeld die gelden die er beschikbaar zijn voor investeringen in duurzame energie, de zogenaamde SDE++ en de groeifondsmiddelen. Ik hoop nog in de komende weken daarvoor de regelingen te kunnen publiceren, samen met minister Jette. Maar er is dus nog wel veel werk te doen. En nogmaals, ik vind het ontzettend jammer dat ik deze reis niet Curaçao kan aandoen. Maar ik hoop wel zo snel mogelijk weer terug te komen. Wellicht nog als staatssecretaris, maar waarschijnlijk als privépersoon. Ook ging Van Huffelen in op het hoofdlijnenakkoord dat vanochtend ondertekend is door de Curaçaose minister Rui Sandro Seintje van Economie en de Nederlandse minister Rob Jette van Milieu. Het is een belangrijke ondertekening, aldus Van Huffelen. Het gaat over de duurzame waterstofketen. Een innovatief project waarbij Curaçao en Nederland samenwerken. En het is een belangrijke stap op weg naar een duurzame energietransitie. Op die manier kan Curaçao voorop lopen in het Caribisch gebied. Kijk naar wat de staatssecretaris daarover meldde. Dan heb ik zojuist samen met minister Seintje en aan onze kant minister Jette van Economische Zaken en Klimaat een hoofdlijnenakkoord ondertekend voor Curaçao over de duurzame waterstofketen. Beide regeringen, Curaçao en Nederland, maken 5 miljoen euro beschikbaar voor een volgende fase in het onderzoek doen naar de combinatie van het produceren van waterstof op basis van windenergie. En dan zou die windenergie gegenereerd worden met drijvende windturbines die dus op zee drijven. In dit afsprakenakkoord gaat het vooral over de demonstratiefase van het onderzoek en kijken hoe we dit project zouden kunnen realiseren. En het moet natuurlijk, als dit project ook daadwerkelijk kan worden uitgewerkt, bijdragen aan een lokale energietransitie, zorgen voor de diversificatie van de economie
En de waterstofketen en de export van waterstof kunnen dan ook weer leiden tot nieuwe deviezen of een stroom van deviezen voor Curaçao. Het is een ongelooflijk mooi project, innovatief. Het is ook een project dat helemaal in samenwerking tussen Curaçao en Nederland wordt ontwikkeld. Wij vinden dit een heel belangrijke stap op weg naar een duurzame energietransitie, maar vooral ook zeker een weerbare en nieuwe economische activiteit en daarmee ook werkgelegenheid op Curaçao. En dit is een project dat ook Curaçao de kans geeft om voorop te lopen in het Caribisch gebied. Dan ging de staatssecretaris ook nog in over de situatie op Sint Maarten. Een onderwerp wat natuurlijk heel erg in het nieuws stond. Wat moet er gebeuren op de politieke situatie, maar ook met de wederopbouw. Daarom zal ze tijdens haar bezoek aan het Caribisch gebied ook zeker praten op Sint Maarten. Nou, ik ga overleggen met de demissionaire premier en ook met de rest van de regering op Sint Maarten. Volgende week vrijdag is dat de bedoeling. Ik hoop natuurlijk iets meer te horen van de situatie daar en wat er gaat gebeuren. Wat nou de datum van de verkiezingen gaat worden, dit soort dingen. Maar ik wil vooral met hen hebben over hoe we ervoor gaan zorgen dat de grote trajecten waar we aan werken, de uitvoering van de landspakketten, de projecten in het kader van het herstel na Irma en zeker ook de realisatie van de nieuwe gevangenis, hoe we ervoor kunnen zorgen dat die geen vertraging oplopen. Want daarmee zouden we in de situatie kunnen komen dat de middelen die daarvoor in het trust fund zitten van de Wereldbank of de middelen die de Nederlandse regering daarvoor heeft gereserveerd zouden verdwijnen. En dat zou natuurlijk heel naar zijn. Niet alleen maar dat, we willen natuurlijk ook graag dat die projecten voortgang houden, omdat ze van belang zijn voor de inwoners en de economie van Sint Maarten. En dan de laatste vraag aan de staatssecretaris over haar opvolger. Ze heeft zich natuurlijk met hart en ziel voor de Caribische eilanden ingezet in de afgelopen 4 jaar. En nu wordt genoemd dat zij wordt genoemd in het Haagse circuit, dat ze opgevolgd zou gaan worden door de topambtenaar van Zwol, die momenteel formateur is. We legden deze vraag aan de staatssecretaris voor. Kijk naar haar reactie. Zou meneer Van Zwol een goede opvolger van u zijn? Nou, wie weet, wie weet. Hij is voorlopig nog aan het werk als formateur van een nieuw kabinet hier in Nederland. Maar u kan hem altijd vragen of hij dat zou willen. Hij heeft in ieder geval kennis van de portefeuille, want hij heeft op dit ministerie gewerkt. Dank u wel.